Ter nagedachtenis aan overleden leerlingen en medewerkers zijn bij het Rijland College 2 gedenkplekken gecreëerd. De stilteplekken worden gesierd door kunstwerken van oud-leerling Sam Jansen. Samen met Esther Holte de Bruin van de commissie Rouw onthulde zij een van de kunstwerken. Vandaag is een hele bijzondere dag. In de ruim 25 jaar dat het Rijland bestaat, hebben wij vandaag zowel binnen als buiten een monument onthuld. Gemaakt door een oud-leerling, die ter nagedachtenis van medewerkers en leerlingen die er niet meer zijn. En hoe is dit bedacht? Wie is op het idee gekomen? Ja, heel mooi door leerlingen zelf. In de zin van door het overlijden van een leerling. Die vriendengroep had zoiets van, we zouden eigenlijk heel graag een plekje hebben om hem nog te herdenken. Nou, dat hebben we breder opgepakt en school gezegd, dan gaan we ook kijken voor alle leerlingen. En zo is eigenlijk het balletje aan het rollen gegaan. En is er eigenlijk twee gedenkplekken ontstaan met mooie beelden die erbij horen. Ja, buiten staat een bijzonder beeld, gemaakt door een oud-leerling. En boven is in het schoolgebouw is nog een andere ruimte, begreep ik. Klopt. Dat is inderdaad de stilteruimte binnen. We hebben gekozen voor zowel binnen als buiten. Ook binnen heeft Sam Jansen het beeld gemaakt, ook met een bepaalde symboliek. En is wat kleiner en daar kunnen mensen echt zitten even ter bezinning. De vriendengroep van Geel die doet dat ook wel. Ook oud-medewerkers die nog anderen gekend hebben, die zeggen van ik vind het prettig om daar even te zijn. Het hoeft allemaal niet lang, maar gewoon het idee dat je er even kunt zijn en even terug. En we willen ook elk schooljaar nu ook starten met het herdenken van alle medewerkers en leerlingen die er niet meer zijn. Het uiteindelijke beeld is dus een tijger, die staat voor kracht. En daarbovenop op zijn hoofd zit de ijsvogel, die staat voor vrede, liefde en voorspoed. En de vlinders die komen eigenlijk vanuit de inspiratie Kiki. En uiteindelijk is daar dus een heel mooi beeld uit ontstaan. Ja, het is zojuist onthuld. Hoe zijn de reacties geweest? Ja, iedereen is vooral volgens mij heel dankbaar dat dit hier nou staat. En ik denk dat het voor leerlingen van de nabestaanden dat hopelijk een heel fijn gevoel is dat dat hier neer is. Ja.